is bijna november en nog steeds kan ik hier niet vissen. Vanwege de enorme rietkragen overal. Ook hier wordt het niets. En hier niet. Hier niet. Hier niet. Hier niet. Hier ook al niet. En zo kan ik nog uren doorgaan. Wat overblijft is een kanaal. Waar de snoekbaars jaren geleden al verdwenen is. En waar je de mazzel moet hebben om een van de weinige snoeken tegen te komen. Ik ga het proberen. Ik heb 2 uur op het kanaal gevist zonder een enkele aanbeet. Ja, eigenlijk wel precies zoals ik had verwacht. Nu ben ik 10 minuten bezig op een zijkanaaltje. En hier wordt het ook geen feestje. Want iedere tweede worp loop ik vast in het kroos of ik pak drijfvuil op. Ik stap in de auto en ik ga verder zoeken. Dit wordt een dure middag. Ik heb een uurtje rondgedold in de polder. Aardig wat benzine verstookt en geen bevisbaar water kunnen vinden. Dit was een middag om snel te vergeten. Nou, eindelijk een stek zonder riet en waterplanten. En er zit nog vis ook. In ieder geval een baars. Gelukkige baars. Mijn shed van 11 centimeter gegrepen heeft. Nou, de trekking zullen we maar zeggen. Ik ga hem terugzetten. Hij heeft niet veel van mijn aasje overgelaten. Hij zat ook behoorlijk diep. Maar ja, dan zie je weer het voordeel van een enkele haak. Gewoon heel prettig en heel diervriendelijk onthaken. Nou, er zit snoek ook hier. En nog een hele aardige. Dat is leuk om te weten. En ik ben er nog maar net. Dus wie weet. En bedacht aan de kijkers. Leuke vis. Mooi, hè? Krijg je zomaar cadeau. Van de natuur. Ik zou het wel weten wat ik ging doen in mijn vrije tijd. Ik sta midden in een veld krokussen. Het is toch echt november. Of de natuur is van slag of ik.
Nou, waarschijnlijk allebei. Want ik voel me nogal verbonden met de natuur. Wonderlijk. Even van dichtbij bekijken. Mooi hoor. Drie pogingen had hij nodig. Pas bij de vierde hing die. Maar ja, een shed van 11 centimeter. Dat is best behoorlijk groot. Nou, wat zal die zijn? 40? Ietsje meer misschien. Prachtige vis. Toch wel een van de mooiste vissen hoor. In onze wateren. Ik geniet er nog even van. Het begint al aardig donker te worden. Ik moet hier nog maar eens een keer terugkomen als ik wat meer tijd heb. Onderweg naar de auto kom ik deze nog tegen. Even kijken of er iemand thuis is. Nou nee, zal wel niet. Want er brandt geen licht. Hier is ook al niemand thuis zo te zien. Nee, ze zijn er niet. Hier dan misschien? Op zolder of zo? Nou, ik zal maar niet aankloppen. Misschien tot de volgende keer.